Want het thema van de salariskorting is door veel mensen in de gesprekken die ik heb gehad aan de orde gesteld. En ook in het gesprek dat wij gezamenlijk gehad hebben met de vakbonden, onder andere ook de onderwijsvakbond. En ik snap natuurlijk dat het heel pijnlijk is om salaris in te leveren op een moment dat je een inkomen verdient, misschien zelfs een laag inkomen hebt en moeite hebt om überhaupt de eindjes aan elkaar te knopen. En ik waardeer het enorm dat mensen in het land in de tijd van de pandemie, in de tijd van de liquiditeitssteun ook hebben gezegd: wij willen helpen om te zorgen dat we dit offer met elkaar brengen om het land verder te brengen. En ik weet ook dat mensen gevraagd hebben van kan dat ook anders? En we hebben eigenlijk daar een paar dingen over gezegd. En het eerste is dat zolang er liquiditeitssteun is het belangrijk om ook kritisch te blijven kijken naar de salarissen. En ook in die periode dat die kortingen ook te blijven realiseren. Maar het is wel mogelijk om te kijken of je dat ook anders invult. Hoe je dat bedrag anders kan invullen. En dat is een van de gesprekken die wij samen zullen gaan voeren. En niet in de laatste plaats, ook met elkaar. En dat hebben we ook afgesproken in de Rijksministerraad. En het verslag daarvan is ook vandaag online gezet. Om te kijken hoe we daar ook een perspectief kunnen bieden. Zodat als de periode van de liquiditeitssteun weer voorbij is, er ook weer ruimte kan worden geboden om mensen weer een breder en ruimer salaris te geven. Dus ik snap het heel goed dat het ontzettend vervelend is. En ik snap ook heel goed dat we moeten kijken naar of daar ook alternatieve invullingen voor mogelijk zijn. En we moeten ook zeker kijken naar de toekomst en naar het perspectief dat er voor mensen moet zijn. Want om dan terug te gaan naar uw beginvraag, het onderwijs is natuurlijk ongelooflijk belangrijk. Zonder goed onderwijs is het geen enkel land een florisante toekomst tegemoet te zien. En dat is ontzettend nodig.